benieuwd wat er zich achter deze deurtjes afspeelt, kijk vlug verder. Zoeperman. Een verhaal geschreven door Tine Mortier met mooie tekeningen van Marjolein Potty. Hier woont Zoeperman. Hij is 4 jaar. Zoeperman draagt een hemelsblauw pak met een knalrode cape en een knalrode slip. Een zoeperpak. Op zijn buik staat een grote gele zzz. De zzz van Zoeperman en van Zoute Drop. Zoeperman is mijn broer. Hij kan vliegen. Zoeperman is een piloot zonder vleugels. Hij vliegt en fladdert en zwerkt door het huis, door de tuin, door de hele straat. Met een ondersteboven, achterstevoren salto landt hij zachtjes op het gras. Zoeperman is snel, pijlsnel, sneller dan het licht. Of toch bijna. Hij is zo snel dat je soms niet ziet dat hij vliegt. Dan lijkt het net alsof hij stilstaat. Zoeperman ziet alles. En hoort alles. Een ijselijke gil. Sofietje van de buren is in nood. Ze heeft lange zwarte krullen en een kat. Die zit in een boom. De kat natuurlijk, niet de krullen. En ze durft er niet meer uit. Sofietje is bang. Ze trekt aan haar lange, zwarte krullen. Zoeperman snelt haar ter hulp. Hij zoeft naar de boom. De kat is bang. Ze sist en blaast en geeft Zoeperman een klauw. Zomaar op zijn snoet. Auw! Zoeperman kijkt sip. Stomme kat! Sofietje zeurt. Zoeperman zucht. Hij redt de kat en krijgt een zoen van Sofietje. Zoeperman zweeft hoog boven de wolken in de zevende hemel. De zoen van Sofietje brandt op zijn wang. Ze was zalig warm en zacht als dons. Die zoen wast hij er lekker nooit meer af. Weer hoort Zoeperman een kreet. Het is zijn mama. Zoeperman vliegt meteen naar haar toe. Maar zijn mama moet niet worden gered. Ze wil zijn pak.
Het pak van Superman is vuil, smerig, vies. Er zitten kleverige vlekken op, van het vele vliegen en het vele redden, van het bloed van de klauw van de poes op zijn snoet. Het pak moet in de was, zegt zijn mama. Het moet zwieren met zeep. Dat vindt Superman niet leuk. Hij wordt boos. Hij zeurt, krijst en huilt. Maar zijn mama is sterker. Ze is een supermama. Ze trekt zijn kleren uit en doet ze in het sop. Ze stopt Superman in bad en wast zijn vuile snoet. Supermama zeept, Superman zucht. Daar gaat de zoen van Sofietje, weggepoetst met zeep en zilte tranen. Superman heeft een idee. Hij blaast zoentjes in de zeepbellen. De bellen zweven door het raam, boven de tuin, langs de boom. Ze zeilen het huis van de buren binnen. De grootste zeebel landt vast en zeker op Sofietjes wang. Nu is Superman klaar. Hij is helemaal fris en droog, maar zijn pak is nog kleddernat. Terwijl het hangt te drogen, heeft Superman tijd om te eten. Zijn mama maakte zijn lievelingseten klaar. Superpasta in tomatensaus. Superman vliegt aan tafel. Hij neemt zijn degen in zijn hand en begint een woest gevecht met de slangen op zijn bord. De slangen zijn glibberig en snel, maar Superman is sneller. Hij prikt ze één na één dood en stopt ze vervolgens in zijn mond. Lekker! Slang met tomaat! Het pak van Superman hangt nog altijd aan de waslijn te drogen. Dat geeft niet. Superman kan ook vliegen zonder pak. Heel soms, als het heel erg warm is en heel erg donker, vliegt hij wel eens in zijn blootje. Helemaal zonder pak, zonder cape en slip en zonder grote gele zzzz. Op zijn blauwe trui. Gewoon in zijn blootje billen in de lucht. Gek is dat. Maar dat doet Superman alleen als er iets heel ergs is gebeurd of als hij dringend moet ingrijpen. En dan nog. Want vliegen zonder pak en zonder cape in zijn blote billen is niet niks. Superman kan tegen een boom aanzoeven in het donker of gekrapt worden door een kat op tere plekken. In zijn blote billen vliegen doet hij niet zomaar voor de lol. Hij doet het omdat het moet, omdat het echt niet anders kan. Omdat hij Superman is en de wereld moet redden.
zelfs als zijn superpak in de was zit. Maar meestal, als het echt heel erg donker is, slaapt Superman in zijn zachte, warme bed. Dan krijgt hij een zoete knuffel van zijn supermama, die zachtjes voor hem zingt en het licht op de gang aanlaat. Dan droomt Superman de allerzoetste dromen. Niet van harige beesten met sissende tanden die op zijn snoet krabben. Niet van spruitjes, school of tandenpoetsen. En zeker niet van zeep en bad en zweren. Maar wel thank you.